honger, hè? Hé. Dit is Skippy. In zijn buidel. Dit is een oude jas van Famke. En die vonden we eigenlijk wel geschikt omdat hij lekker zacht was. Skippy kwam bij ons 2 maanden terug. Toen woog hij 750 gram. En ik heb hem vorige week gewogen en toen woog hij 1400 gram. We moesten wel even een spoedcursus walibi's nemen. Over hoe en wat. Want hoe doe je dat? Internet. Daar is alles op te vinden. Nou, je zit alleen in de sled. Dat bad je wel vaker? Nou, eigenlijk nooit. Shit, nooit. Dit is dus de mem van de jonge walibi. En die is op een of andere manier uit de buidelwijk gekomen. En ja, hoe het nog precies komt is, weet ik niet. Maar die ene is geschrokken, of door is geschrokken. Maar hij kon in ieder geval net weer in de buidel. En toen zei ik van nou, je leidt hier een walibi, een jong die leidt je heel in de sleet. Dus een beetje heengegaan, nou toen weer meer deer leven, jammer genoeg. En toen dacht ik dus zo'n Martine, daar fietste ik toevallig langs. Hele lekkere, rustige vrouw. Dus ik denk, wist wat, ik vrees je voor de zekerheid even. Misschien had ze het ontdekt, ik zou ze in protte rennen en fietsen en de ponies altijd. Dus ik probeer het in ieder geval. Nou, zij wordt dus wel gedaan. En ze hadden we aan de Haksem derde binnengebracht. Die moesten we proberen te redden. Daar hebben we ook alles op alles voor gezet om dat voor elkaar te krijgen. Ja. Want waarom moest dat zo graag? Waarom? Ja, dat doe je gewoon. Dat ga je niet, als je het kunt, dan ga je dat proberen. Dat kan ik niet over mijn hart krijgen om zo'n diertje dood te laten gaan. Nee, dat doen we niet. Nou, hij was wel een beetje schuw. Hij was wel, Als we op de bank zaten 's avonds en we stonden op, dan rende hij wel snel in zijn buidel. Ja, hij was wel bang voor alle geluiden en nog steeds hoor. Maar wel wat minder. Ja. En sinds er weer herenigen weer in de toekomst? Het mooiste is dat er hier blijft natuurlijk. En dat is voor haar mooi natuurlijk, voor Martien is dat mooi. Maar voor u zeg. Dat is best wel een rare vraag eigenlijk. Wil je op een walibi passen? Nou ja, dat is het. Want ik weet zelf wel dat er ook risico werk is hier. Misschien dat ik net zijn eerst. Maar ik bedoel, maar er 's nachts altijd al en weet ik het al. Maar dan weet ik goed, nee, 6 keer drinken niet aan. In per dag. Dus dan was er 's nachts wel een keer aan. Maar ze zei, ja, het lijkt wel leuk, de mensen vonden het mooi, nou klaar. En zij is dus gewoon. En hij doet het heel goed.